Hier is my kamer en hier is waar ek slaap. Wauw, dat is mooi. Ik heb ook mijn pa gezegd, ik zoek een soort bed. Ik hou van die wiel van boven af. Dat lijkt baie mooi. Een mens kan alles zien. Ik hou baie daarvan om op die balkon te zitten. Het is lekker rustig hier en niemand pla me niet. Nou, wanneer gaan jullie morgen en wat doen jullie als jullie morgen rijden? Ons gaan morgen Mosselbaai doen. Mijn papa is onze helikopter gehuurd voor die naweek. Ik zal die plekken zo van boven bekijken. Dat klinkt lekker. Laatste keer toen ons in Durban geweest zijn, mijn pa ook voor ons helikopter gekocht. En we zijn nee, los die. Je voelt ze een kopie. Nee, ik is nog waar ik helikopter goed in rondvliegen. Ik kan niet wachten op die molen te komen, joh. Ik heb een gevaarlijke iPhone gezien die niets te ene. So je gaat nog weer een nieuwe iPhone krijgen. Je hebt 4 maanden geleden een nieuwe iPhone gekregen. Maar toen kwam ons een nieuwe ene uit. Kom ons gaan voor je af voor mijn broer. Ik wil hem gewoon iets zeggen. Nathan, staan je daar? Wat is er nog even? Fantos je op pad en hoe lang kan je weg wees? Hoekom vraag je dan zo? Hoe klinkt je wil iets doen wat je niet moet doen? Nee, hoe klinkt je dat zo? Ik wil net gehoord dat je niet voor ons iets aanbrengen. Je maakt licht geld groeien op mijn rug. Het brengt net, breng pizza, breng dit. Je is dan kost in huizen. Maak voor jullie iets gaar om te eten. Neem je weer een oven van koos maken. Ik wonder wie kan het wees. Ik is nou daar bij jou. Nou wat zoek je hier bij ons huis? Heb ik u niet gezegd zoek je niet bij ons huis? Jouw maat is hier, jouw maat uitgevallen. Ik is misschien om mijn maat te komen zoeken. Kijk, kom niet hier om hier kom veel te komen en over mij komt opdoen. Dat is nog genoeg. Zij is hier voor jou niet. Nee, ik is moe voor die ding wat ze hier komt zitten naar ma wacht terwijl haar ma bezig is om schoon te maken. Zij kan grote bezem of hem opvat en haar ma help. Nou komt ze en zit zij net hier eten zijn koos op. Maar kijk, is het erg nodig om zo samen naar haar te praten. Het is nodig om samen daar zo te praten. Van wat maakt zij na hier zo? Haar ma had lang al uitgevallen. Je vraagt wat maakt ze hier? Zij is hier voor mij. Ons twee zijn een verhouding. Wat? Is dit een verhouding? Nathan! Wat moet die mensen nu doen? Hoe bedoel je wat zullen mensen zeggen? Als mensen iets fout met haar. Nathan, ons is rijk mensen. Die mensen kijken op naar ons. Haar ma is onze bediende. Dit is baie onbeskof van jou. Dit sê nie omdat onze omstandighede beter as hulle omstandighede is. Dat ons beter as hulle is. Jy sal met jou maniere verander. Jy sal nêrens in die lewe kom met daai maniere nie.